Ja, dames en heren, binnenkort dan is het weer zover. Dan vindt in Venray de jaarlijks terugkerende bedrijvendag van de stichting Kies Techniek plaats. Kies Techniek wil de jeugd van Venray kennis laten maken met techniek in de breedste zin van het woord. En vanavond aan tafel Marcel Kremers en Ted Lensen. Welkom. Ja, Marcel, wil je de mensen, ik kan het me haast niet voorstellen, maar die niet weten wat Kies Techniek is, nog één keer vertellen. Wat is Kies Techniek? De stichting Kies Techniek heeft ten doel gesteld om techniek, zoals je net al zei, in de breedste zin van het woord, te promoten bij de jongere jeugd, met name de leerlingen van groep 7 en 8 van het primair onderwijs, om hun een duwtje in de rug te geven naar een keuze in het eventueel vervolgopleidingen in een technische kant, of de vroegere, zoals we dat noemen, de beta-kant. Dat is nog steeds nodig. En zoals je in de vorige uitzending MMI-directeur zei, personeel is schaars. Dus je moet, in de toekomst moet je daar rekening mee houden. En daar houden wij ons nu al mee bezig. Precies. En jullie geven wellicht de prikkel aan een aantal jongeren om later te kiezen voor een technische opleiding. Dat is het doel. Ja. Welke speerpunten heeft de stichting nog meer? Onze hoofddoel en taak eigenlijk is het techniekplein. Ja. En dat is een volledig ingerichte leslokaal gericht op techniek voor die doelgroep groep 7 en 8 van primair onderwijs. Ja. En daarom zit Ted ook aan tafel. Dat is voor meegenomen. Want wat ben jij van dat techniekplein, Ted? Ik ben docent en ontwikkelaar van nieuwe materialen en het creëren van netwerken, dat soort dingen allemaal. Ja. Ja. En dat techniekplein dat was eerst te vinden bij Focus. Ja. Maar dat is verhuisd, hè? Ja, dat klopt. Waar zit het techniekplein nu? We zijn in november verhuisd naar het Rijnland College. Ja. En omdat wij daar een beter lokaal tot onze beschikking kregen. Ja. En we hebben dus niet de leerlingen van Rijnland op bezoek, maar er komen nog steeds de leerlingen van primair onderwijs op bezoek. Dus de leerlingen van groep 7. En als het combinatiegroepen zijn 7, 8 of 6, 7. Ja. Ja. En die komen dan wel richting het Rijnland, kunnen ze meteen ook eventjes binnen snuffelen, maar ze komen dan voor die technieklessen. Ja. Omschrijf dat techniekplein eens, wat kunnen ze doen, wat doe je met die kinderen? Die kinderen komen binnen, dus er komt een groep binnen van een willekeurige school van SPO Venray. En die krijgen een aanbod van ongeveer 25 verschillende opdrachten. Die opdrachten die variëren van oudsher nog vooral hout en metaal. Inmiddels proberen wij ons steeds meer te richten op allerlei andere gebieden, zoals robotica, programmeren, kunststof, leer, alles, er zit van alles in. Ja, want techniek is veel breder dan dat heel veel mensen denken. Ja, zeker. Zeg ik dat goed? Ja, we proberen ons ook steeds meer te richten op wetenschap en technologie, in plaats van op de oude ambachten. Ja. Wat zijn de reacties van die kinderen als ze bij jullie geweest zijn? Ze zijn altijd enthousiast, ja. Maar is het ook wat ze verwachten of is het veel breder dan wat ze misschien in hun hoofd hadden zitten? Ze vinden het vooral leuk om dingen te maken over het algemeen. Ja. Maar we merken dat ze ook steeds meer kiezen voor opdrachten die ze leuk vinden om te doen. Ja. En je merkt ook dat ze van tevoren niet hadden gedacht dat ze zo'n verschillend aanbod konden krijgen. Ja, want je zegt we zijn verhuisd, hè? We hebben een mooier lokaal gekregen. Hoe ziet dat mooiere lokaal eruit dan? Ik heb daar geen beeld bij. Het is een lokaal zo groot als 2 basisschoollokalen, om het zo maar te noemen. Met een vies gedeelte, waar dus de zaagmachines en dat soort dingen staan. Ja. En de soldeertafel. Maar ook een gedeelte met allerlei computertafels en dat soort zaken. Maar ook nog de grote werkbanken en zo. Ja, ik hoor je zeggen, de kinderen van SPO Venray die komen daar naartoe. Nemen alle scholen daaraan deel? Of? Alle SPOV-scholen nemen eraan deel. En dus alle groepen 7 komen 6 keer per jaar bij ons op bezoek. Oké, dus Venray wordt wat dat betreft goed bediend. Ja. Kunnen andere scholen, andere stichtingen wellicht ook gebruik maken van het techniekplein? Wie weet in de toekomst. Ik weet dat er vergelijkbare pleinen zijn in andere stichtingen. Ja. We proberen ons model wat breder uit te zetten. De capaciteit is er voldoende. Aan de andere kant, we hebben ervoor gekozen, SPOV financiert TED als leerkracht. Ja. En wij als stichting Kies Techniek financieren zijn denktaken daaromheen en bedenken van de opdrachten. En dat kan breder uitgezet worden, ook wel vraaggestuurd. Ja. Kijk, er zijn een aantal losse scholen in Venray, die zouden probleemloos kunnen aansluiten. Nou, wellicht een idee voor de toekomst, hè? Kan het bedrijfsleven nog iets voor jullie betekenen? Absoluut, altijd.
En die synergie is er ook. Ja. Een heleboel van onze gereedschappen en materialen worden gesponsord door het bedrijfsleven. Omdat wij daar gewoon simpelweg de middelen niet voor hebben. Ja. En een deel van de ontwikkelkosten worden ook door subsidies vanuit het bedrijfsleven, maar ook vanuit de overheid gefinancierd. Ja, mochten er nog bedrijven zijn die nu kijken, die denken van nou ik wil mijn steentje ook bijdragen, doe dat nog niet? Kan ook zeker. Die kunnen zich gewoon melden dan? Absoluut. Ja. Ja, ik zei dat binnenkort vindt de zogenaamde bedrijvendag plaats. Altijd een hele grote dag waarop heel veel jeugd, vaak ook met ouders en opa's en oma's, naar een bepaald bedrijf komen om daar te proeven aan allerlei facetten van techniek. Waar is dat dit jaar? Nou, we hebben dit jaar niet echt een bedrijf. We hebben samen met onze stichting bestuur besloten om het Raailand College zelf als gastbedrijf te presenteren dit jaar. Mede ook om onze nieuwe locatie in het Raailand College ook aan een breder publiek te kunnen laten zien. Want normaal gesproken komen ouders en opa en oma's met hun kleinkinderen komen helemaal niet op ons techniekplein. En dit is dé gelegenheid om dat dit keer wel te doen. Ja, precies. En dan combineren we dat helemaal op die maar dag. Dat lokaal alleen is dan qua ruimte... Dat is absoluut niet voldoende. Dus een groot deel van waarschijnlijk 1 of 2 aula's binnen Raailand zullen beschikbaar komen voor de deelnemende bedrijven. Ja, en wanneer is die dag? 10 maart aanstaande. Oké, nou en dan wordt het vast en zeker weer heel druk. Jullie werken dan ook altijd vanuit een bepaald thema. Wat is dat dit jaar? Het thema dit jaar sluit aan op de nieuwe beleid wat Raailand heeft gekozen. En het thema dit jaar is de toekomst begint vandaag. De toekomst begint vandaag. Ja. En hoe ga jij je als techniekplein op die dag presenteren? Of is dat nog geheim? Of? Nou nee, normaal gesproken deden wij ook altijd mee aan die bedrijvendag. Dan konden ze iets maken, dan zorgden we dat we allerlei spullen meenamen. Nu kunnen we de deur openzetten en dus alles laten zien wat we in huis hebben. Ja. Zij zullen dus ook weer lekker dingen kunnen maken en dingen kunnen doen. Maar voor ons is het ook iets extra bijzonders. Wij willen die dag ook onze nieuwe naam bekend gaan maken. We zijn daar nu nog druk mee bezig. De kinderen mogen er altijd ideeën voor aanreiken. Maar de nieuwe naam voor Kies Techniek of voor het lokaal zelf? Voor het techniekplein. Voor het techniekplein. Ja. Daar komt dus een nieuwe naam. Precies. Daar kan ik je nu wel vragen wat die is, maar dat ga je natuurlijk niet bekendmaken. Nee, daarvoor moeten mensen... niet zeker hoor. Want kunnen kinderen daar nog in meedenken? Ja, zeker. Kinderen die op bezoek komen, die kunnen altijd al op het bord hun ideeën voor opschrijven. Ja. Er komen prachtige ideeën voorbij. Het Crazy Techno plein kwam al voorbij en van alles komt er zo langs, dus dat is hartstikke leuk. Maar ze kunnen ook nog altijd ideeën doorsturen, mailen, aan de juf doorgeven, kan allemaal. Nou, helemaal goed. En op 10 maart wordt het dus bekendgemaakt. Ja. Wanneer spreken jullie van een geslaagde editie 2018? Als wij blije gezichten de deur uit zien gaan, dan is mijn dag goed. Nou, dan moet dat toch zeker goed komen. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Dank jullie wel.